Hey mensen, steek goed en welkom bij een nieuwe City Skylines. Hallo, we zijn er weer. We zijn weer terug in deze stad. Deze stad heeft nog geen naam. En die gaan we nu even geven. Ik kijk even in de reacties nu en ik zie... Van Gossen zie ik... omdat we Kees niet veel hebben mogen meemaken, vind ik Johan wel een mooie naam. Ik vind Johan ook wel een mooie naam, maar er zijn nog meer. Ik zet ze wel in beeld neer, als ik dit zeg. Noem de stad Henk. Nou, Henk. Dat is ook leuk, Henk. Of noem naam voor de stad Chantal. Chantal zal ook kunnen, is ook wel een geinige naam. Of Frank. Maar ik kan niet kiezen tussen die vier namen. Dus wat ik doe, ik zet ze hier nu alle vier in beeld. Ik ga hierheen. Kijk op Brockfield. Wat kwam als eerst? Eerst was het Johan. Johan. Streepie. Johan. Henk. Chantal. Frank. Toch? Zo heet onze stad. Johan, Henk, Chantal, Frank. Zo noemen we hem. Hartstikke mooi. Dat hebben we dan ook weer gedaan. Ik zit weer op play. Gaan we weer lekker verder. De vorige keer waren we hier gebleven volgens mij. Oeh, wat een lawaai. Bij deze mooie buurt. En daar gaan we weer verder mee. Want we hebben weer wat nieuwe huisjes nodig. Zie ik. Want het groene gaat weer een beetje omhoog. Dus gaan we wat huisjes regelen. Die zetten we hier neer. Ik heb net gegeten. Ik ben net wakker. Dus ik liet even een boertje. Mag wel, hè. Oké, mooi. Ik wil hier ook wat huisjes hebben. Niet te dicht bij de industrie. Maar wel een beetje dicht bij de industrie. Ik weet niet waarom. Maar het moet niet te ver zijn. Niet te dichtbij, want anders worden mensen boos. Ik zet hem ietsje sneller. Dan zijn we morgen nog niet klaar met het spel. Hebben we afval? Ja, we hebben wel afval. Ik was even een beetje in de war. Ik heb afgelopen dagen heb ik dus heel veel geoefend met het spel. Om er een beetje in te komen. En dat kan het nu. Ik weet precies wat ik moet doen voor jullie. En ik kan jullie alles uitleggen. En dat is de bedoeling van mij. We hebben al scholen. Dat heb ik al neergeplemd. Ik had al een basisschool neergeplemd. Ik had een ziekenhuis. Ik had een afval. Oké, hartstikke mooi. Dan gaan wij nog even wat winkels bouwen. Want ik zie dat er ook weer winkels nodig zijn. Dat is een flats. Een stukje verder. Daar. En dan ga ik gelijk... Ik ga dit anders. Dit laat ik zo. Maar de volgende ga ik anders doen. Oké, let op. Dat ga ik vanaf hier doen, denk ik. Nee, stukje die kant op. Kijk, nu zit het precies er tegenaan. Bam. Oh, een worthy village. We zijn weer een stukje omhoog gegaan. En nu staat hier new areas. We kunnen een nieuw stuk erbij kopen. En dat gaan we ook doen. En we kunnen districts maken. Dus we kunnen een wijkjes in elkaar zetten. Dus die kunnen we dan een naam geven en bla bla bla. En we kunnen een firehouse en een police station. En nog meer dingetjes waar we later nog een keer op terugkomen. Maar dat kunnen we doen. Hartstikke mooi. Maar kijk, dit was dus mijn bedoeling. Kijk, nu zitten ze precies tegen elkaar aan. Zie je dat? Die vierkantjes. En zo kunnen we betere woonwijken maken. Dat is flats. Het ziet er veel beter uit zo. Kijk, en daar pleppen we gewoon huizen in. Dacht ik wil eerst dat winkels nog erbij hebben. Die wil ik hier hebben. Nee. Nee. Hier. Hier zo. Hier leg ik nou vast wat wegen neer ook. Zo. Haal C. Dan leg ik daar ook wat winkeltjes neer. Hele deze lange straat komen allemaal winkels. Goed idee, en dan komen de rest komen huizen. Dat doe ik zo. Bam, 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 bam. Nou, daar ligt dan een huis. Nou, boeien. Bam, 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 bam. Dan gaan we eerst ook even de waterleiding weer aanleggen. Want anders gaan die mensen weer zeuren. Ik heb geen water. Maar... Ik ben een zeurpiet. Ik ben één zeurpiet. Die moet ook. Dat is flats. Zo, water. Mooi gedaan, joh. Bouwen die hap even wat sneller. We gaan ook even een police station. Of nee, een firehouse lijkt me eerst even verstandig. Die wil ik een beetje ietsjes dichterbij hier hebben. Zodat die dichter bij de industrie zit. Dus zitten we daar neer. Hebben we daar mooi een politie ding. En daar kan hij nog net bij komen. Hartstikke mooi. Goed zo, bouw die weg. Oh, hier moet ook nog een weg.
Zo. Ja, dan gaan die winkels wel naar de tering. Maar ja, bouw maar gewoon nieuwe winkels, jongens. Dat kan wel. Dit is ook een nieuw knopje. Dat heb ik nog nooit eerder gezien. Trouwens, ik kwam ik laatst achter. Traffic, kan je zien waar het verkeer hier dus. Dat gaan we eens een keer aanpassen. Het is hier heel druk. De rest is prima. Maar hier is het heel druk. Dus ik denk dat ik, als ik binnenkort wat grotere... even kijken, kan ik die al? Nee, ik kan alleen een small roundabout. Een rotonde, maar ik wil graag een grote. Deze. Die wil ik hier een keer hebben, neer hebben liggen. Dus we moeten het eerst hiermee doen. Dan is het maar iets drukker. Maar dat moet maar. En we kunnen ook het geluid kijken. Kijk, het is hier blijkbaar heel druk. Zie je dat? Noise. Hier is het nog lawaaieriger. Maar hier in de woonwijken valt het mee. Maar wat je dan kan doen, ik kan nu nog geen bomen inzetten, maar je kan hier bomen langs de wegen neerzetten. En dat helpt ook. Heb ik gelezen. Dit is pollution. Dat is dus hier. Daar moeten we dus geen water maken. Wind. Dat kan je ook zien. Daar. Criminaliteit hebben we nog niet. Nog niet. Wat is dit? Health. Health is goed. Blij mensen. Daar is niet een blij mens. Sorry. Sorry. Kunnen we nog niks aan doen. Kunnen we nog meer? School. Wat is dit? Natural. Oeh, dit is nieuw. Forest. Oeh, kijk, hier kunnen we dus bijvoorbeeld. Zo dit, oh, dit ga ik zo kopen. Dan kunnen we daar boerderijen maken. Dit ga ik nu kopen. Kijk, kan ik dat kopen? Dit gedeelte. Dit kan ik kopen. Hartstikke mooi. Oké, daar heb ik een mooi ideetje. Want dat heb ik laatst ook uitgevonden. Even kijken hoor. Pak even een kleine weg eerst. Deze. Kijk hoor, waar ligt het ook alweer? Hier hè? Hier, oké, hier. Oké, mooi. Gaan we vanaf hier. En dan gaan we hier een weg neer. Oké, nog even goed kijken. Ja, zit het erin? Oké, mooi. Dan gaan we dus deze kant op. Iets verder deze kant op. Kijken, waar moeten we nu heen ongeveer? Oké, dan gaan we gewoon die kant erboven weer. Nog een stukje maar. Oh, waarom kan ik nou niet verder? Oh, niet genoeg geld. Nou ja, in ieder geval. Wat wij hier dus kunnen doen. Wij kunnen districts maken ook. Oh, we zijn al een stukje omhoog gegaan. Dat gaat snel. Het gaat wel heel snel zo, jongens. Iets rustiger aan, alsjeblieft. Wat we kunnen doen. We maken hier een district. Even wat groter. Dit helemaal zo. Lots of lots. En dan zeggen wij... Dit willen wij een boerderijendistrict. Nu is het een boerderij. Hier kan je dus boerderijen planten. En dat doen we op deze manier. We gaan even nog wat wegen neerleggen. Zo. Wil ik die daarop hebben? Ja, die wil ik daarop hebben. Die wil ik daarop hebben. Zo. Is die goed? Volgens mij wel. Oké, okay, zo, nou is zo. En dan maken wij daarvan industrie. Zo. En dan gaan ze, als het goed is, als ik even wat sneller ga, gaan ze daar nu boerderijen bouwen. En dat is het meuk wat erbij hoort. Dus bouw het maar. Ja, kijk. Komt er al een. Dit worden boerderijen. In plaats van dikke, lelijke fabrieken, worden dit boerderijen. Dat vind ik nou zo mooi aan het spel. Ik kan gewoon boerderijen bouwen. Dus bouw jullie maar lekker boerderijen. Ik ga hier weer even heen. We hebben weer wat geld. En we hadden een fire department, hè. Gaan we nu een politie neerplempen. Plempen we daar neer. Helemaal mooi. Dan ga ik ook even sparen voor een high school. Maar we kunnen dus nu ook bomen en zo neerplanten. En parken. En dat is ook nodig voor de land value. Zodat onze huizen wat sneller groeien. Dus we gaan even wat kleine parkjes neerplempen. Hierheen. En hierheen, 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 daarheen. We moeten wel wat huizen neerhalen, maar ja, dat is dan jammer. Nu heb ik niet genoeg geld meer. Maar ja, nou ja, zo. Kijk, nu zijn de mensen wat blijer. Ze zijn al blauw. Hartstikke mooi is dat. Oh ja, hier ligt natuurlijk geen water en geen stroom. Kut, moet ik dat ook even doen. Ik ga natuurlijk geen geld voor. Oh, nu wel. Oh, nu meer. Kut. Hoe gaan we dat doen? Niet genoeg geld. Shit. Ga ik even sneller. Doorspoelen. Maar hier wordt in ieder geval boerderij gebouwd, dus dat is goed. Oké, we hebben weer wat geld erbij.
klemp. En nu hebben we... Oké, we hebben stroom. We moeten alleen nog water hebben. Dat moet niet zo'n probleem zijn. Hier. Hierheen. Hierheen. Zo. Nou, dat ligt aan elkaar. Kijk, nu hebben wij... Oh, die zit er gelijk wat in de fik. De boerderij zit in de fik. Maar daar is de brandweer. Je hoort ook al die diertjes, hoor je dat? Varkens, koeien hoor je. Wauw. Geweldig. Ik hou van dit spel, jongens. Ik hou van dit spel. Het is echt leuk. Wauw. Maar ze zoeken hier nog wel mensen, zie ik. Oh, hier is geen stroom en water. Hoezo is daar geen stroom en water? Kan dat nou? In ieder geval water, maar we hebben daar nog geen stroom. En ik was niet van plan geld te lenen. Dus dat moeten we weer wachten om stroom te hebben. Want dan kunnen we hier een windmolen neerplempen. Denk ik. Dat lijkt me wel een goed idee. Maar ik ga eerst nog wat huizen neerplempen, denk ik. Zodat we iets sneller geld verdienen. A blackout again. I can't even call email the electricity. Electrical company. Nou, en ik kan er toch ook niks aan doen. Wat wil je dat ik doe? Man. Sir, dit is hier in deze stad, zeg. Ja, prima. Zo. Zit daar wel water? Daar zit nog geen water. Nu wel. Nou, we hebben dus hier stroom nodig. Want anders gaan die mensen zeuren. Dus moeten we even wachten tot we dat hebben. Genoeg geld voor een nieuwe windturbine erbij. En dan kunnen we het even regelen. We verdienen wel veel, alleen niet snel genoeg. Hier is ook alweer gezeik over de stroom. Shit. Hier is ook gewoon geen water. En dat ding geen stroom heeft natuurlijk. Ja, ik kan erin bouwen. Waar zullen we hem neerzetten? Ik denk hier. Zo. Nu heeft deze geen stroom. Nou, zo dan maar. Heeft hij stroom? Stroom. Maar daar hebben ze geen stroom. Waarom hebben ze daar nog geen stroom dan? Waarom is het zo lastig? We moeten nog zo'n ding hebben. Zo'n coal power plant. Help. Ik heb stroom nodig. Help. Damn it. Lastig. Ons boerderijtje heeft stroom nodig, jongens. Oh, ze voor die varkentjes. Oh, ze zijn alweer... Het gaat snel. Waarom gaat het zo snel? Ze zijn alweer een stuk omhoog, man. Fucking hell. Oh, nu kunnen ze een koolpowerplant maken. Yes. Ik plemp ook hier neer. Plemp. Als we nou niet genoeg stroom hebben, dan werkt het ook niet meer. Hebben we stroom? Jongens, kom op. Geef die stroom. Kom op. Hoe kan je nou nog steeds niet genoeg stroom hebben, zeg? Oh ja, hè? Eindelijk. Stroom. Oké, mooi. Ah, dat is ook weer geregeld. Man, man, man. Nu kunnen we hier even kijken. Ziet er mooi uit. Hier een trekker met een aanhanger. Wauw. Geweldig. Johan, Henk, Chantal, Frank ziet er al mooi uit. Heerlijk rustgevend hier in de boerderij. Ik moet een boer laten, maar ik ben niet. Maar ik ga het hier weer belaten vandaag. Ik hoop dat jullie mijn boerderijtje mooi vinden. En die ga ik misschien nog wel uitbreiden of niet. Ik heb geen idee. Want dit geeft geen vervuiling aan de stad, zeg maar. En fabrieken wel. Dus ja. Maar hier kunnen we dus ook mee verder. Er zijn vast nog veel meer plekken. Waar, kijk, hier is nog een plekje. En voor de rest hebben we geen plekjes. Oh, hier is nog een plekje. Oh, wauw. Een oars kunnen we ook bekijken. Want die hebben we hier. Ja, die zitten hier. Een olie hebben we niet. Oh, die zit daar. Dus dat kunnen we ook doen. Maar in ieder geval, doe een blauw duimpje omhoog voor Johan, Henk, Chantal, Frank en de boerderij. En jullie mogen ook even een naam verzinnen voor dit district hier. Laat het in de reacties even achter van... Hou je mond, kutvogel. Laat even de reacties achter hoe we dat district moeten noemen van de boerderij. En dan zie ik jullie de volgende keer weer terug bij een nieuwe City Skylines. Dag!